Goedemorgen. Ik ben in de afgelopen dagen een bijbelstudie in Engels aan het doen. Ik heb live een beetje de Bijbel gelezen en een uitleg van wat mijn gedachten zijn en hoe ga ik om als ik de Bijbel lees. En ik heb mezelf een persoonlijk bijbelstudie ben aan het voorbereiden of doen of doordenken. Ik dacht, ik had dat in het Engels gedaan. En ik had een eerste en een tweede deel. En dan een nadenkingmoment in de namiddag of 's avonds gedaan erover. En ik dacht, ik moet het ook in het Nederlands doen. En met mijn Nederlandstalige vrienden delen. Mijn voorstel was dat ik tijdens mijn vakantie een beetje opnamen doen van 1 Johannes. In het boek 1 Johannes, er is 5 hoofdstukken. Ik dacht, ik zal 1 hoofdstuk per week aan het werken en doordenken. En hier, ik heb dat zoals ik zei, in het Engels gisteren gedaan. En vandaag ben ik van plan een kort opneming van hoe ga ik de Bijbel lezen en wat zijn mijn gedachten en wat is mijn methode om de Bijbel te behandelen als ik persoonlijk een Bijbelstudie doe. Nu, ik stel dit niet voor als een methode of een manier voor iedereen. Of dat, ik zeg niet ook dat het is het beste. Of ik sta wel open voor andere mensen om te denken aan andere methoden om te gebruiken. Er zijn zeker dingen dat ik had in de verleden tijd gedaan en nog steeds zal in de toekomst doen. Dit is niet een bijbelstudiemethode om een preek te voorbereiden of een bijbelstudie om door te geven te voorbereiden. Dit is alleen een persoonlijke manier om de Bijbel te lezen en na te denken, te behandelen. En ik geef toe, ik ben niet de Bijbel gebruiken mijzelf te overtuigen dat het waar is. Ik kom met de gedachten, de Bijbel is waar. Al de nadenken en doordenken en worstelen en twijfelen over is de Bijbel waar of wat, dat is iets ik heb in mijn leven al gedaan, door de jaren heen. En dat is een andere studie en een ander gesprek en ik moet in een andere manier over dat denken. Ik kom nu en ik ben al overtuigd, de Bijbel is waar. Als je bent iemand die is sceptisch over de waarheid van de Bijbel of de betrouwbaarheid bij de Bijbel, dat is een andere Bijbelstudie. En dat kan ik in een andere manier doen met jou. Dit is een voorbeeld voor iemand dat vraagt zichzelf af, wat staat erin? En niet voor iemand dat vraagt zichzelf af, is het waar? Ik kom naar de Bijbel met de overtuiging, de Bijbel is waar. De tweede is, ik vind de Bijbel heel interessant. En ik probeer niet naar de Bijbel te komen, denken in de eerste geval, wat zegt het over mij? Of wat haal ik hier uit voor mijzelf? Of hoe ga ik om? Hoe leef ik? Hoe verander ik mijn leven? Wat les kan ik hier leren? Dat komt zeker uit daarna. Maar in de eerste geval, mijn vraag is, wat zegt het hier over Jezus? Dat is de belangrijk stuk voor mij, is wat vind ik hier over God en over Jezus? Dat is ook een startpunt, een fundament, een grondslag van mijn gedachten. En als jij komt naar de Bijbel met een andere gedachte, dan misschien is dit Bijbelstudie niet voor jou. Als je bent een les plannen voor jouw familie, of voor een kerkgroep, of een kring, of een preek, natuurlijk wil je hebben andere doelen. Maar in dit geval, mijn doel is
om de Bijbel te lezen, om mijn vriendschap met God om op te bouwen. En weet je, ik denk over God dat hij dat God een persoon is. Ik wil alles over hem weten. Ik ben een beetje een echt fan van God. Ik ben iemand dat wil al de details over hem weten. Er is een liefderelatie. Ik ben onder de indruk van hem. Ik denk, wie is hij? Ik wil met hem wandelen. Ik vind hem heel aangenaam. Ik vind hem ontzettend interessant. Ik bewonder mezelf over hem. Dus, wanneer ik lees de Bijbel, ik weet in mijn gedachten, dit is waar. En de tweede is, wat zegt het hier over God? Het is zijn verhaal. En het is een klein beetje zoals misschien, weet je, een vriend van ons was aan de tekenprogramma Na Iedereen Beroemd. Ik herinner me niet de naam van het, maar er is een tekenaar aan de televisie. En de tekenaar maakt een beeld met potloden en stiften en zo. Een mooi beeld van het verhaal van iemand. Maar ik ken de persoon dat aan het televisieprogramma was en ik luister. Nu, ik heb die programma gezien met andere mensen, onbekend voor mij. En in die programma's luisterde ik anders. Maar met de persoon die ik kende, ik luisterde. Ik dacht, zal zij iets over God zeggen? Zal ze iets over de kerk zeggen? Zal ze iets delen over een situatie in hun leven? En toen het programma uitkwam, dacht ik, er was een redactie daar. Er was een editor. Er was iemand dat heeft een verandering daar gemaakt of iets uitgehaald. Omdat ik ken de persoon. Ik ken wat in hun leven belangrijk is. En ik zie weer dat een andere persoon is ook op, ik denk een VTR of wat, in een programma. En ik vraag me af, wat zullen ze zeggen? Hoe komen ze over? En als dat met een vriend is, of denk aan jouw kind. Een kind van jou. En ze zijn in een artikel in de krant of in een tijdschrift. En je leest die artikel eerst, zoeken hun naam. En dan de zinnen rond hun naam. Wat zegt zij daarover? En dan de context. Je leest het anders als je zoekt iemand en je vindt het interessant over hen. Of misschien, weet je, er is iets geschreven over een band dat je volgt. En je vindt de band heel interessant. En je wil over de zanger en over de speler iets weten en hun tour en dan welke muziek komt eruit. En zo, je denkt erover in een andere manier, omdat je komt met een interesse. Je komt met een idee, ze zijn fijn, ze zijn plezant, ze zijn interessant en ik wil meer over hen weten. Je komt niet met de houding van een scepticus, maar je komt met de houding van iemand dat overtuigend is. Zo lees ik de Bijbel. En ik zal nu voorlezen voor jou 1 Johannes. En ik lees het vanuit de basisbijbel. Met dit houding. Het is waar. En wat belangrijkste is, het zegt iets over God. Zo, 1 Johannes. Hoofdstuk 1 vers 1. Wij willen jullie vertellen over het levende woord. Het levende woord was er al vanaf het begin. We hebben hem gehoord, met onze eigen ogen gezien, met onze eigen handen gevoeld. In hem is het leven zelf zichtbaar geworden. Dat eeuwig leven was bij de Vader. En de Vader heeft het zichtbaar gemaakt, zodat wij het konden zien. Wij willen jullie vertellen wat wij hebben gezien en gehoord, zodat wij één met elkaar zullen zijn.
En wij zijn één met de Vader en met zijn Zoon Jezus Christus. We schrijven jullie deze dingen met de bedoeling dat jullie vol blijdschap zullen zijn. Dit is de boodschap die wij van hem hebben gehoord en die wij aan jullie bekendmaken. God is licht. Er is in hem helemaal geen duisternis. Dus, als wij zeggen dat wij één met hem zijn, maar zelf in het donker leven, omdat wij hem niet willen gehoorzamen, dan liegen wij. Dan leven wij niet vanuit Gods waarheid. Maar als wij in het licht leven en hem gehoorzamen willen zijn, net zoals hij in het licht is, dan zijn wij één met elkaar. Dan wast het bloed van zijn Zoon Jezus Christus ons schoon van alle onze ongehoorzaamheid aan God. Als we zeggen dat wij nooit ongehoorzaam zijn aan God, houden wij ons zelf voor de gek. Dan leven wij niet vanuit Gods waarheid. Maar als wij het aan God vertellen, als wij verkeerd hebben gedaan en hem om vergeven vraagt, dan vergeeft hij ons. Dan wast hij ons weer schoon van elke ongehoorzaamheid, zoals hij heeft beloofd. Want hij doet altijd wat hij heeft gezegd. Maar als wij zeggen dat wij nooit ongehoorzaam zijn aan God, zeggen wij eigenlijk dat hij een leugenaar is. Dan is zijn woord niet werkelijk in ons hart. Zo, daar is de eerste hoofdstuk van 1 Johannes. En vanuit de basisbijbel. En ik denk, als ik lees het, ik denk, wauw, hoe meer duidelijk is het in het Nederlands in dit versie, dan was het in het Engels gisteren, in de verschillende versies. Misschien is mijn Nederlands toch iets beter dan ik dacht, maar wauw. Een vertaling kan soms een interpretatie ingebouwd hebben. En die uitbreiding of die eenvoudigmaking van een idee in een parafrase of in een vertaling kan een idee heel meer duidelijk maken. De helderheid van die idee is uitgebreid in de zinconstructie, dat misschien niet in die oorspronkelijke taal was. Laat me het proberen om te lezen in de herziene statenvertaling. Zie als je kan de verschil horen in de duidelijkheid of die uitgebreide interpretatie. Zo, ik zal het proberen. Maar ik vind het altijd iets moeilijker om voor te lezen vanuit de herziene statenvertaling, omdat de taal is iets meer een hoger niveau van taal. Maar toch, ik zal het proberen. 1 Johannes 1 van de herziene statenvertaling. Wat er was vanaf het begin, wat wij gehoord hebben, wat wij gezien hebben met onze ogen, wat wij aanschouwd hebben en onze handen getast hebben van het woord des levens. Want het leven is geopenbaard en wij hebben het gezien en wij getuigen en verkondigen u het eeuwig leven dat bij de Vader was en aan ons is geopenbaard. Wat wij gezien en gehoord hebben, verkondigen wij u, opdat u uw gemeenschap met ons hebt. En deze gemeenschap van ons is er ook met de Vader en met zijn Zoon Jezus Christus. En deze dingen schrijven wij u, opdat uw blijdschap volkomen wordt. Vers 5. En dit is de boodschap die wij van hem gehoord hebben en aan u verkondigen.
dat God licht is en dat in hem, in het geheel, geen duisternis is. En als wij zeggen dat wij gemeenschap met hem hebben en wij toch in de duisternis wandelen, liegen wij en doen wij waarheid niet. Maar als wij in het licht wandelen, zoals hij in het licht is, hebben wij gemeenschap met elkaar en het bloed van Jezus Christus, zijn Zoon, reinigt ons van alle zonde. Als wij zeggen dat wij geen zonde hebben, misleiden wij onszelf en is de waarheid niet in ons. Als wij onze zonden belijden, hij is getrouw en rechtvaardig om ons de zonde te vergeven en ons te reinigen van alle onrechtigheid. Als wij zeggen dat wij niet gezondigd hebben, maken wij hem tot leugenaar en is zijn woord niet in ons. Zo, bijna hetzelfde, maar ik merk een paar dingen dat staat wel anders hier dan wat ik heb in die basisbijbel gemaakt. Zo, de idee van eenheid is heel sterk in de basisbijbel. Het lijkt mij dat de basisbijbelvertaling wil die één idee, die samen en in elkaar en bij elkaar heel sterk maken. Maar ik merk hier in de herziene statenvertaling is dat iets minder duidelijk of helder. En ik vond het ook gisteren in al de Engelstalige versies ook iets minder. Zo, ik was een beetje verbaasd hoe sterk in de basisbijbel dat was. Ik zal het niet voorlezen, maar nu ben ik in de MBG 51 en ik controleer het ook de smaak te voelen en een beetje te zien, zie ik iets snel als ik lees door zonder voorlezen en verschil. Komt iets boven in mijn opmerkingen waar ik zie iets in de herzien in de MBG 51 dat anders ook is. Of lijkt mij dat het bijna hetzelfde is. Zo, dat ben ik wel controleren nu. Gisteren zie ik in het Engels heel sterk in mijn gedachten, in de opmerking, dat Jezus komt boven in de idee dat zijn bloed reinigt ons van alle onze zonden. En ik was over dat bijna de hele dag nadenken. Wat betekent dat? Het is een rare oud. Ik zal het nooit denken in de gewone manier. Waarom zegt het dat? Ik zal niet denken dat het bloed van Lisa reinigt mij van iets. Eigenlijk is bloed besmettelijk. Het draagt alle corona. Maar ik herinner mij, mensen waren bang in de 80 jaar en als bloed komt er aan hen, ze misschien zal AIDS krijgen of een andere hepatitis. Of er is veel verschillende ziektes dat in de bloed is. En als mensen waren in het sportief en iemand is pijn gedaan en begint om te bloeden, zij worden heel snel de bloed af te vegen en pleister daarop te zetten, omdat het bloed zo besmettelijk is. Ik herinner me wanneer de tandarts moet veranderen en je mondbloed komt heel snel in de mond van al dingen en ze begint om handschoenen om te dragen en een mondbescherming en gezicht shield om te dragen, omdat het bloed zo besmettelijk was. Zo de idee dat bloed zal ons reinigen is een heel rare idee. Ik denk van tegenwoordig. Zo wat betekent dat? Waarom zegt het dat? Dat God licht is, dat seemt voor mij duidelijk en heel normaal. En
ondersteunende een fundament ik heb al gehad. Het was een heel sterke fundament dat God licht is. Dat God heeft leven gemaakt en verkondigt eeuwig leven en dat leven in hem was, dat hij is levens, dat zijn woord is leven. Hier zegt het, hebben van de woord des levens. Dat hij is de woord des levens. Dat is interessant. Dat de vader en zoon zo dicht bij elkaar zijn in elkaar hier is heel interessant. En dat de schrijver vond het heel belangrijk om te zeggen, kijk maar, ik ben een betrouwbaar getuige. Ik heb het gezien, ik heb het gevoeld, ik ben daar aanwezig, ik heb het gehoord, ik heb het behandeld, het was tastbaar voor mij. Van het begin van de hoofdstuk tot de eind van het hoofdstuk zie ik dat de schrijver wil ons zeggen, wat ik zei over God, je kan het, dit is een betrouwbaar woord, omdat ik ben een betrouwbaar getuige. Mijn getuigenis is één, dat is de waarheid. En de waarheid is een heel belangrijk. Wie spreekt de waarheid? God, de schrijver, jij. En wat zegt elke over elkaar? Als ik zeg, ik ben rechtvaardig, dan God is een leugenaar. Als God rechtvaardig is, dan ik weet dat ik ben niet rechtvaardig en ik moet dat toegeven en beleden. En dan kan ik gereinigd worden. Zo, wie is de waarheid aan het spreken? Is het de schrijver? Is het God? Is het ik? Als ik zeg iets anders dan wat God heeft gezegd, dan iemand is een leugenaar. Er is nooit een situatie waar er is een verschil van mening over zonde, of God, of de schrijver, en dat er is niet een fout. Ik merk dat er is altijd een fout. De schrijver is fout, of niet. Wat over God gezegd is fout of niet. Wat zegt over wat de schrijver en God zegt over ik en anderen, is fout of niet. Zo, het is de waarheid dat er is zonde in mensen. Het is de waarheid dat God licht is, of God leven is, of dat God reinigt zondenaars. Het is de waarheid. Zo, het is een beetje zwart-wit. Het is een beetje binary. Het is een beetje ja of nee. En in dit hoofdstuk zie ik wel dat wat het zegt over God en over mens, wij moeten dat kunnen accepteren als de waarheid of niet. En als het is de waarheid, dan wij moeten iets daarover doen. Omdat de boodschap is dat Jezus licht, hij brengt licht op de situatie, hij brengt licht op onze acties, onze omgaan, onze behandelen van andere mensen, onze reactie met zijn leven en zijn waarheid. En zo, hij brengt licht aan de situatie te zien wat waar is. Hij toont wat goed en niet goed is, en hij reinigt wat niet goed is. En dat is interessant, dat Jezus zo, hij is de reiniger, hij is de beproever, hij ziet wat waar en niet waar is, hij ziet wat duisternis en wat licht is, hij toont wat leven en wat niet leven is. Zo, het al gaat rond wat Jezus' mening over iets is, wat Jezus kan doen en zegt.
Zo, hij is wel de hoge punt hier. En dat is wat ik zie in dit hoofdstuk. Het kan niet anders zijn. Het kan niet dat hij is duisternis. Het kan niet dat hij is niet leven. Het kan niet dat hij is niet een reiniger. En dat hij toont wat fout met mensen is. Zo, daar is een beetje de conflict, of een beetje de tegenover elkaar, een beetje de gedachte dat het is dit of dat. Het is licht, het is waarheid of leugen, duisternis of licht, leven of dood. Gezien of niet gezien, behandeld of niet behandeld, tastbaar of niet tastbaar, gehoord of niet gehoord, gehoorzaam of ongehoorzaam. Daar is wat ik zie hier. En aan de ene kant is Jezus en aan de andere kant is mensen. Zo, ja. Ik heb het niet in het eerste geval gedaan, maar ik zal het nu doen. Ik stel je voor dat ik bid dat God zal dit in ons hart gebruiken, dat wij kan Jezus beter leren kennen. Vader in de hemel, ik denk aan wat we hebben vandaag gelezen. Je weet, Vader, wel mijn beperkingen qua taal, qua verstand en begrip en inzicht. Maar ik geloof dat jouw Heilige Geest is groter dan de beperkingen. En Vader, als iemand wil meegaan met mij in dit bijbelstudie, in dit lezen en nadenken proces, dat jouw geest kan hen helpen veel uit te halen. En ook de methode en ook de houding en ook de ideeën waarin wij lezen en nadenken. En ook wat wij denken over Jezus. En Vader, ik dank je wel dat ik begrijp beter vandaag dan ik vroeger heb gedaan. De bloed van Jezus reinigt mij. Tegenovergesteld wat ik denk aan bloed. En dat hij spreekt de waarheid over mijn ongehoorzaamheid, maar hij maakt het mogelijk voor mij om reinig te wandelen, om reinig te zijn. Wauw, ik ben toch nog meer een fan en heb meer liefde voor Jezus dan ooit. Ik vraag over veel situaties waar er is vuil en duisternis, waar er is dood en duisternis. Dat de Heer Jezus zal door zijn bloed in dit plek de ongehoorzaamheid reinigen. Vader, ik bid dat meer mensen zal belijden hun zonde. En Vader, ik beleid dat ik denk niet genoeg door de dag aan hoe Jezus zal omgaan, hoe Jezus in dit situatie zal omgaan en wat hij zal doen. Vader, help mij om de vrucht van de geest dat Jezus toonde ook te tonen. En mensen met liefde en respect om te behandelen. Ik bid het in Jezus' naam. Amen. Goeiedag. Ik hoop dat dit voor jou behulpzaam was en je zal iets van het uithalen. Ik verwacht meer video's zoals dit door de komende dagen en weken als ik keek persoonlijk in Johannes. En kom mee en zie als het zal jij ook helpen. Tot ziens.